Ik kom van de Monsa Boetensteen. Ja, nog wel eens wat hielen ligt eruit, maar de zinnenkamer ik alles even terug. En de temperaturen zijn hoger dan de aanroende dagen. En alle eigen binnen richten op het Pinksterweekend, het lange Pinksterweekend. De wichtigste rol van het waar. En dan ga je het berichten van de maan van een wetterbom uit Nederland. Nou, dat gaat me visten te vier. Want dan zou er wel een bakwetter vallen, maar dan net een beetje chick. Ik denk dat er best nog wel heel aardige perioden bij zitten. En de temperaturen gaan ik weer wat omheen. Wel, alles op berichtjes zettend. Joen en vannacht. Bewolking, opklaringsdroeg. Eerst nog een sterke wind. En de temperaturen 6 tot 8 graden. En de wind uit het zuiden en het zuidwesten waait. En die is zwak of matig. Die neemt auw in de nacht. En dan morgen. Een dag met bewolking. De zinnen had het zwier. Komt het denk ik net aan te pas. Uit een trog ruim, lichte ruim, droge perioden. Temperaturen zijn 13 tot 15 graden. Dat houdt net oer. En de wind uit het noorden en het noordoosten waait. En die wind zal matig en vrij krachtig worden, letter op de dag. Ja, in de jongt iets zelfs even krachtig. En het meeste wetter valt in de nacht. Dan terug naar de orendagen, het fruitsjoch. Vreed en sneun. Daar binnen nog 2 dagen mooi vrij koel waar, zeg maar. En we hebben het Rijn en lichte Rijn, maar ik wil weer droege perioden. Als we dan sjoegen naar snijden, dan komt de zin uit de fles in, is de kans op een enkele Rijn of tong erbij, maar is het nog heel aardig warm als een zandje of 18 graden en dan is het volle noffelijker. Nou ja, dat is het beeld. En Pinkstermanje is het nou lieket. Ik meestal iets droeg, of het met een enkele buiken wezen. Ik was aan 16 of 17 graden. We moeten morgen, maar weer even in het Pinksterwaasje.